Champions League, WK of EK voetbal? Nee, Dokkum had het internationale voetbaljeugdtoernooi onder 15, de Bonifatius Cup. Bonifatius Cup is een voetbaltoernooi voor onder 13, onder 15, internationaal. Teams uit de regio en elders uit Nederland. En het is 2 dagen een voetbalspektakel. Dat is het Sarkistes wel nemen. We doen het voor de 8e keer dit jaar. 2 dagen een toernooi en internationaal. Waar komen de teams van wij? Internationaal uit Fulda en Crediton. Daar zijn de zustersterren van Bonifatius. Ze hebben het contactlijn. Dus daar zijn nou zo'n teams, buitenlandse teams van. En ja, wat ik zei, uit de regio komen teams. En uit Overijssel, uit Drenthe en uit Greenzek. Dus ja, mooi bereik hebben. Wie geht's mit een team? Mit dem Team, okay, wir haben ein junges Team dabei, zwischen 11 und 13 Jahren. Wir haben irgendwie große Gegner bekommen. Ich glaube, wir haben teilweise nur gegen C-Jugendliche gespielt, das aber nur ein Glauben. War anstrengend, aber eine schöne Erfahrung und ich hoffe, wir kommen nächstes Jahr wieder. Succes, die vangen aan. Dankeschön. Dankeschön. Geconcentreerd is naar het veld te zien. Gaat het wel goed? Het gaat hartstikke goed. Ik zit heel geconcentreerd te zien omdat mijn dochter ook even mij speelt. En ik ga even 4 minuten rust. Dus ik ben even aan het zien hoe ze dat. Hartstikke leuk. Dus de 8e editie is weer een slageditie dus eigenlijk. Een super slageditie. Ten eerste begint het al met het waar, dat zit heel erg mij. En al die vrijwilligers die we bij elkaar verzameld hebben om weer een hele mooie dag van te maken. En ja goed, de sfeer is goed, er wordt volop genoten. Nee, hartstikke mooie dagen binnen het. Gaat het? Ja, hartstikke best. Ja. 2 dagen supporter je? Nee, Ian dag. Ja, met wel leuk blauw, ik voor u, hè. Maar hij, volkomen voor hem, ja. Die het hartstikke best. Hoe gaat het dan? Ja, finale plakje, hè. Ja. Dus dat moet nog komen.